We zijn weer op speurtocht. We zijn op een scoutingterrein. Ja, zeker. Ja, een scoutterrein van 1930. Sinds die tijd is het al in gebruik. Ja, een best wel leuk gebiedje hier hoor. Een voetbalveldje. Een beetje volleyballen daar. Basketbal. Daarachter heb je tentmogelijkheden. En bij het hutje, daar heeft men hem gevonden. Check. Hij lag onder die steen daar. Dus check. We hebben hem binnen. Ka-ching. Zo, we zijn weer op zoek naar de volgende. We lopen over, over het campingterrein. Van die scouting, zeg maar. Ja, een beetje de nare eigenschap dat we niet de bordjes van verboden toegang meer zien. Die zien we gewoon niet meer. Ik heb ze niet gezien. Nare eigenschap ook. Ja, ja. Ja. Maar waar zijn we nu op zoek? We zijn op zoek naar een geocache, maar dat wordt een moeilijkere. Er staat bij Extreme Anura of zo. En de hint is, als je weet wat dit betekent, weet je ook wat je zoekt. Nou, wij weten het wel. Weten jullie het ook? We zullen het zo laten zien hoor. Oké, Rivie, waar zijn we nu beland? Bij een flink hek. Oké. Nou, het zou eventueel kunnen. Durf je het aan? We hebben twee opties. Of we gaan er helemaal omheen om weer aan de goede kant van het hek te komen. Of we gaan er door en overheen. Ik houd de wacht. Dit gaat lekker trouwens overheen, hè? Nee, ik ga er denk ik door. Oh! Oké. Links zou kunnen. Er komen wel mensen aangelopen. Ja, er zit een prikkel, hè? Oh ja, dat is niet handig. Hier ook. Ja. Mensen of niet? Ja, er komen wel mensen, maar ik zou nu nog wel kunnen hoor. Ja. Oké. Ah, dat gaat wel heel soepel, moet ik zeggen. Ja, ook niet. Oh, pas op, een beetje bedoeld, hè? Met de prikkeldraad. Ja, oh, ja. Klasse. Nou, jij nog. En dit wil je op YouTube zetten? Niet eens mee te doen aan hun. Dat worden vanzelf wel door de opsporingsdiensten gezocht. Goed gegaan. Tot zover. Ja, nou, dat is niet bedacht. Nee. Maar we zijn er bijna, of niet? Ja, we hebben gevonden hoor. Daar ligt die. Ja, we wisten de hint. De hint was namelijk kikker. Wisten jullie dat ook? Zo lieverd, waar zijn we nu eigenlijk? We zijn hier aan de verkeerde kant van een hek. Dat loopt gewoon dwars het weiland heen. Is het niet op met ons? Nee. Nou, daar is het hutje, daar hadden we net die andere geocache gevonden. Nou, weet je hoe het komt? Nou. Ja, we willen gewoon de kortste weg nemen. Ja. Ja. Dan, ja. Ja. Dan moet je soms over bepaalde obstakels heen. Nu moeten we weer over een hekje waarschijnlijk hierheen. Nou, dat is pas onze, wat zou het zijn? Vier? Zesde? We worden heel bedreven in hier. Ja. Serieus, hier lachen we gewoon allemaal. Hè? Kijk eens, het is gewoon een houten hekje. Ze hebben men gezegd. Hè? Als we thuis komen, politie voor de deur. Ja. Oh ja.
Die geocache moet hier ergens zijn, hè? Ja, hier ergens hadden we hem gevonden, toch?